Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs God. Hari yang luar biasa, Een hari yang bijzondere indah. dag, een mooie dag. Di mana kita selalu mengharapkan kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup. Waar wij altijd voor de liefde en de goedheid van de Heer ontvangen. Mujizat-mujizat selalu tersedia setiap hari jikalau kita mengharapkannya. De wonderen staat altijd paraat op het moment dat wij hopen. Telepon-telepon surprises yang luar biasa, hadiah-hadiah akan diberikan kepada kita saat kita mengharapkannya setiap De hari. telefoontjes of cadeautjes die wij eigenlijk hopen, wij zullen ook krijgen. Kesembuhan-kesembuhan akan kita terima dengan sempurna jikalau kita mengharapkannya setiap De hari. genezing zullen wij ook ontvangen als wij echt elke dag trouw om te hopen. Karena Tuhan kita adalah Tuhan yang baik dan Dia ingin memberikan semua yang baik selama kita hidup di dunia ini. Omdat onze God een goede God is en hij wil alles geven zolang wij hier op de aarde leven. Tetapi penting bagi kita untuk mengharapkannya, untuk siap menerimanya. Maar belangrijk voor ons om een gevoel of een manier van zien of denken te hebben dat wij echt van hem mogen hopen en krijgen. Saya sering berkata kepada para delegasi yang datang di training IDTC. Ik zeg vaak tegen de dienaren of mensen die komen in de intensive training in Jakarta. Get ready to meet the president. Dus maak je echt klaar om president te worden. Get ready to get a call from the president. Dus of maak je klaar om telefoontje van een president te ontvangen, te krijgen. Sebab hanya saudaralah yang dapat memberikan jawaban kepada presiden. Waarom? Omdat u bent het juiste persoon die antwoord kan geven voor de president. Tetapi untuk itu saudara harus mempersiapkan sedemikian rupa bagaimana saudara bisa menghadap dan berbicara kepada presiden. Maar voor dat doel moet u zelf u klaarmaken om op een dag echt te staan om oplossing te geven voor het land. Bagaimana saudara mempersiapkan diri untuk berbicara dengan level presiden? Hoe kunnen wij praten in de level of niveau van een president? Bagaimana saudara berdress up untuk bertemu dengan pejabat-pejabat tinggi seperti Hoe presiden? kunnen wij ons leren om aan te kleden op het moment de dag komt dat wij moeten staan voor de president? Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs God. Jadi saudara siapkan diri saudara untuk Dus- mujizat dan semua kebaikan yang Tuhan akan Wij zullen berikan. ons paraat maken om alle goedheid van God te ontvangen. Berpikirlah positif, buang semua hal-hal yang buruk dalam hati saudara. Denk altijd positief en verwijder elk negatieve dingen in jouw hart. Siapkan untuk pengangkatan-pengangkatan di alam roh. En maak jezelf klaar voor de oprichten in geestelijke dingen door God zelf. Siapkan kenaikan-kenaikan level rohani. Wij moeten onszelf klaarmaken voor de hogere niveau van geestelijke leven. Jangan puas dengan keadaan saudara yang sekarang. Wees niet tevreden met jouw situatie op dit moment. Karena ada pengangkatan yang tinggi-tinggi yang siap diberikan kepada mereka yang siap. Waarom? God is klaar om jou op te richten nog hoger en hoger. Alleen voor degenen die klaar zijn. Teriakan amin. Schreeuw amen, Amen. deze morgen. Amen. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs God. Saudara, kemarin saya berbicara mengenai ujian-ujian yang akan datang di hari-hari yang Gisteren akan had ik gesproken over de toetsen, de uitdagingen die zullen komen in de komende tijd. Tetapi saudara sudah mendapatkan kuncinya. Maar degenen die hier waren, jullie hebben al sleutel ontvangen in jullie hand. Tadi doa pastora mengatakan Tuhan beritahu kami ujian-ujian yang akan datang. En pastor heeft net gebeden in de worship, laat ons weten over de toetsen of uitdagingen die wij zullen meemaken in de komende tijd. Cara ujiannya tidak akan diberitahukan, tetapi jawabannya kita sudah tahu, dapat bocorannya dari Tuhan. Amen. Dus hoe de toetsen eruit ziet zal de Heer ons niet zeggen, maar de oplossing is zeker. Itu sebabnya sebelum ujian tiba, saudara belajar baik-baik materi kemarin. Dus daarom, voordat de toetsen komen, moeten wij leren over de punt van gisteravond. Saudara bersiap-siap senantiasa untuk bertekun di dalam
di dalam soal-soal ujian tersebut. En wij moeten ons trouw blijven in de leer om de uitdagingen eigenlijk te weerstaan. Nah, saudara nanti setelah saudara lulus ujian yang pertama itu, saudara akan menghadapi ujian yang kedua yang jawabannya adalah soalnya adalah ini. Dus de eerste toets, als wij klaar zijn of geslaagd zijn met de eerste toets, zullen wij nog tweede toets ontvangen. En de oplossing of het antwoord voor de volgende toets is vandaag. Saudara exciting nggak terima soal-soal ujian? Zijn jullie zo Haleluya. blij of excited om dit te ontvangen? Karena Amen. saudara sudah dapat bocoran dari surga jawaban-jawabannya. Dus waarom? Omdat de hemel heeft ons al de oplossing gegeven. Tinggal bagaimana saudara nanti jikalau dipertemukan dengan ujian itu. Dus het is nou alleen de keuze op het moment de toets echt komt of je echt doet of niet. Bagaimana saudara bereaksi terhadap ujian itu. Dus hoe kunnen wij dan reageren naar deze toetsing? Bagaimana saudara mengopi jawabannya saat saudara menghadapi ujiannya. Hoe kunnen wij het antwoord van gisteravond of vandaag echt kopiëren op die dag dat wij echt voor die toetsen staan? Saudara sudah punya semua catatannya, tetapi saudara akan diperhadapkan dengan ujian di depan. We hebben wel alles genoteerd, maar dat is theorie. Op één dag moeten wij echt staan voor de toets. Kemarin ujian mengenai apa? Dus wat voor toets hadden wij geleerd gisteren? Kompromi dan apa yang harus saudara lakukan. Dus dat wij geen compromis sluiten. En wat moeten wij dan doen om geen compromis te sluiten met de vijand? Bereid zijn om alleen te staan. Subjeknya siapa kemarin? Contoh subjek? Wie was de persoon? Mordekai. Mordecai. Halnya mengenai Wat voor punt was dat? Wat voor gebeurtenis of verhaal? kompromi. Over de compromis. Sikap yang harus saudara ambil jawabannya adalah De houding die wij moeten nemen is stand alone. dat wij bereid zijn om alleen te staan in de waarheid. Oke. Rupanya Tuhan sangat baik sekali waktu saya berdoa. Tuhan mulai memberikan jawabannya yang kedua adalah kebalikannya dari yang kemarin. Halleluja. Dus God is zo goed dat hij eigenlijk de eerste oplossing heeft gegeven. Maar vandaag heeft hij een andere oplossing gegeven die tegenovergestelde van gisteren. Gak jauh-jauh ternyata. Yang kedua, Dus tweede. subjeknya adalah Haman. Dus de tweede persoon die wij willen leren deze morgen is Haman. Lalu hal yang harus nanti ujiannya adalah kesombongan. Dus de toets die zullen komen is de trots of hoogmoed. Jawaban dan sikap yang harus kita ambil adalah kerendahan hati. En de oplossing of het antwoord voor deze toets is nederig zijn. Oke, subjeknya siapa? Dus wie is de persoon? Haman. Saudara akan ingat itu. Dus wij zullen dat altijd onthouden. Lalu ujiannya apa? En wat is de toets? Trots, hoogmoed. Sikap dan jawaban yang harus En saudara ambil adalah het antwoord die wij moeten nemen, nederig zijn. kerendahan hati. Halleluja. Puji Tuhan. Dari Esther 3 nanti saudara akan pelajari baik-baik. Esther 3 zullen wij heel goed leren. Haman ini mulai diangkat tinggi-tinggi kedudukannya di antara semua pejabat raja. Het begon dat Haman werd eigenlijk opgericht, aangesteld tot de hoge plaats, meer dan andere leiders. Tentunya jikalau dia sudah ditempatkan di atas sana, dia sudah melewati banyaknya halangan dalam hidupnya, dalam bisnisnya, sampai dia ditempatkan menjadi orang kedua dalam kerajaan. Dus dan weten wij, iemand die zo'n hoge positie heeft gekregen is niet zomaar. Dus betekent Haman had al zoveel dingen overheen, zodat de koning eigenlijk heeft hem geplaatst tot de tweede rechterhand van het land. Semua pegawai raja sujud kepadanya. En elk werknemer van het paleis kniel voor hem. Semuanya menghormatinya dengan hormat yang tinggi. Iedereen gaf hem de hoge respect. Semua orang takut kepadanya. Iedereen beefde voor hem. Ini sama seperti apa yang kita sudah lewati kemarin. Jikalau kita lulus, Tuhan angkat kita seperti Mordekai. Dus het is precies hetzelfde als wij net
net als wat wij hebben geleerd gisteravond, als wij trouw zijn, God zal ons oprichten en heel veel mensen zullen hoger respect geven aan ons. Jikalau kita menjadi Mordekai, kita sudah menghadapi banyaknya kompromi sampai tingkat tinggi tetapi dia tidak goyah, stand alone. Nah sekarang adalah ujiannya saat kita sudah di atas, taruhlah seperti Haman. Dus zoals Mordecai, als wij geslaagd zijn in onze trouw om alleen te staan in de waarheid, God zal ons oprichten tot een hoge plaats. Maar nu, op het moment dat wij al daar zijn, komt die tweede toets, zoals Haman. Akan ada ujian-ujian yang mulai bertubi-tubi. Er zullen toetsen komen, door en door. Dalam perjalanan pesawat dari Indonesia ke Swiss, saya membawa buku dengan judul Ujian Raja-Raja. Mijn vliegreis vanuit Jakarta naar Zwitserland had ik een boek meegenomen om te lezen in de vliegtuig. En de titel is De toetsing voor de koningen. Raja-raja memiliki ujian raja-raja. Dus de koningen zullen ook de toetsen of uitdagingen voor de niveau van koningen. Pengemis ujiannya level pengemis. Ook de zwerver zullen alleen maar de toets krijgen in de niveau van zwerver. Anak-anak ujiannya juga masih tingkat De anak-anak. kinderen zullen toetsen krijgen in de niveau van kinderen. Tapi kalau saudara sudah naik tingkat level rohani saudara, maka saudara akan dihadapkan dengan ujian level tingkat rohani saudara. Dus als wij naar hogere niveau gaan, de toetsen zullen ook aangepast zijn met onze niveau. Kalau saudara bertahan dengan tidak kompromi dengan tingkat tinggi, maka saudara akan ditempatkan tinggi-tinggi. En als wij standvastig blijven in deze niveau en geen compromis sluiten met dingen van de vijand, dan zullen wij nog hoger komen. Tidak peduli saudara ada di tingkat mana, ada ujian-ujian yang akan trap, untuk ngetrap saudara untuk bisa jatuh tergelincir dari level manapun sampai turun ke level manapun. Dus het maakt niet uit in welke level wij zitten, maar op elk niveau eigenlijk zitten genoeg toetsen die proberen ons om vast te zetten. Ujian tidak selalu sulit sekali kelihatannya berat. Dus de toetsen moeten niet altijd zo moeilijk zijn. Waktu saya belajar di dalam buku Ujian Raja-Raja ini, saya mempelajari ujian Salomo. Ini sebenarnya ujian yang enak-enak, yaitu kekayaan dan wanita. Dus ik heb geleerd, dus vanuit het boek die ik las in de vliegtuig, de toetsen van Salomo als koning was eigenlijk de toetsen die geweldig zijn, lekker. Dat zijn dan rijkdom en vrouwen. Ya, jadi ujiannya bukan lagi dia nangis butuh berkat Tuhan untuk membangun bait suci dan istananya. Dia tidak menangis lagi untuk mendapatkan istri. Dus het was geen strijd van huilen om een vrouw te hebben of te krijgen. Of huilen hoe hij eigenlijk de altaar, Gods huis moest bouwen. Het was niet de grootste strijd voor hem. Dia punya segalanya dan segalanya itu sekarang yang menjadi ujiannya. Hij had alles en juist dit alles werd zijn toets geworden. Nah sekarang Haman ini sudah mendapatkan segalanya. Dia ada di atas, dia menjadi nomor 2 di dalam kerajaan yang sangat besar. Dus terug naar Haman. Haman werd dus de tweede rechterhand, de grootste man in het land. En dat was zijn toets. Pada saat dia mulai berjalan, dia dengan jubah kemuliaannya, semua orang tunduk sujud dan berlutut kepadanya. Dus op het moment dat Haman liep met zijn koninklijke kleed, iedereen die hem zag begint te knielen voor hem. Tapi rupanya ada seseorang yang tidak mau berlutut kepadanya. Maar het blijkt, er was één persoon die dit weigerde om te doen. Dia mulai panas hati, dia marah, dia tersinggung, egonya naik. En de reactie van Haman was, hij begon boos te worden, teleurgesteld, bitter. Nampaklah sekarang bahwa dia punya ujian tinggi hati atau kesombongan. Dus nou is zichtbaar dat Haman een toets
krijg van trots en hoogmoed. Nah, ujian pertama ini seringkali menjadi pintu masuk celah dari kejatuhan kita yang berikut-berikutnya jikalau kita tidak jaga. Dus de eerste toets als wij vallen is eigenlijk de open poort voor onze volgende val. Als wij niet waakzaam zijn. Kalau kita merasa bahwa seluruh dunia harus menghormati kita, bahwa seluruh dunia harus hormat dan tunduk dan mendengarkan semua kata-kata kita, watch out. Dus als wij voelen dat iedereen moet naar ons luisteren, dat iedereen moet buigen voor wat wij zeggen, dan kijk uit. Sudah sampai di kedudukan yang tinggi, sampai Tuhan sudah angkat kita, maka kita mengharapkan semua orang untuk melihat dan menghargai kita dengan penghormatan yang layak kita terima. Dus als wij komen op de bepaalde positie of plaats, onbewust komen gevoelens in ons. Iedereen moet mij plaatsen en respect geven zoals wat ik vind dat goed is voor mij. Kita tidak suka diperlakukan dengan berbeda, kita tidak suka ditegur, kita tidak suka dikritik. En wij houden niet van als iemand ons corrigeert. Wij houden niet van als iemand ons bekritiseren. Enzovoort, enzovoort. Kita tidak suka orang cuek terhadap kita. En wij houden niet van als iemand ons niet meetelt. Kita tidak suka diperlakukan tidak adil. Wij houden niet van dat iemand ons onrechtvaardig behandelt. Kita maunya semua orang sujud dan hormat kepada kita seperti Haman. En wij willen dat iedereen buigt voor hem zoals Haman. Ini akan membahayakan ujian posisi kita saat kita diuji seperti ini dan kita tidak waspada terhadap pintu masuk ujian. Dus dit is heel gevaarlijk voor ons. Waarom? Als wij niet waakzaam zijn, dit is eigenlijk een hele open poort voor onze val. Biasanya kita akan mulai memikirkan kata-kata orang itu yang melukai hati kita dan tidak menghormati kita. Wat zijn de symptomen van dit? Dat wij beginnen te denken eigenlijk over negatieve uitspraak van de mensen over ons. Kita akan merenungkan tidak saja siang dan malam, tetapi setiap waktu kita akan uring-uringan mikirin kenapa dia berani berkata seperti itu Wij pada saya. overpeinzen niet alleen dag en nacht, maar elke keer opnieuw. En dan denken wij, waarom durven ze zoiets te zeggen over mij? Bisa-bisanya orang itu cuekin saya dan bikin muka busuk seperti itu terhadap Hoe saya. komt dat zijn of haar gezicht zo tegen mij? Hoe durft ze of hoe durft hij? Kurang ajar sekali, dia tidak tahu siapakah saya. Echt onbeschoft, ze weten echt niet wie ik ben. Gak pernah nonton TV kali ya. Misschien hebben ze nooit de televisie gekeken of zo. Gak tahu saya punya pangkat dari mana dan mana. Ze weten echt niet welke positie ik heb hier in het land. Gak tahu bagaimana saya kalau berdiri di gereja. Ze weten echt niet hoe als ik sta voor de gemeente. Gak tahu bagaimana bos-bos itu menghargai saya dengan penghargaan yang tinggi. Ze weten echt niet hoe de bazen eigenlijk op mijn werk buigen voor mij. Gak tahu saya tinggal di mana dan rumahku segede apa. Ze weten echt niet hoe groot en hoe mooi mijn huis is. Kurang ajar. Echt dia. onbeschoft. Kita mulai pikirkan kata-kata orang yang membuat kita sakit hati. En wij beginnen te denken over hun uitspraken die maken dat onze hart verbitterd is. Inilah yang terjadi kepada Haman. En dit is wat gebeurt met Haman. Banyak semua orang hormat kepadanya, dia tidak pedulikan, tetapi dia hanya peduli kepada satu orang yang tidak tunduk kepadanya. Heel veel mensen buigen voor hem, maar hij was alleen geïnteresseerd voor één persoon die niet voor hem buigt. Setiap hari dia mulai renungkan itu dan mulai dia merencanakan bagaimana menghancurkan satu orang ini. En elke dag verdiept hij alleen in deze persoon, die één. En dag en nacht koestert hij hoe hij deze persoon eigenlijk kan laten vallen. Dari hari ke hari setiap kali melewati orang itu dan melihat dan dia pura-pura jalan dan tetapi dia mulai melirik pakai mata pinggirnya. Dia mulai sakit hati lagi, jengkel lagi. Dus dag aan dag liep Haman zo op straat en stiekem hij let op alleen maar voor die ene persoon die niet buigt met de staartje van zijn oog.
En weer opnieuw krijgt hij verbitterd in zijn hart. Mungkin sama seperti saudara. Banyak orang yang baik kepada saudara, tetapi kalau saudara lihat dari buntut mata saudara, satu orang itu saudara jengkel. Wauw. Zo zijn ook met ons. Wij weten dat zoveel mensen hebben ons lief. Maar wij weten er is een persoon die niet zo is. En op het moment dat wij lopen stiekem met de staart van onze ogen. Toch denken wij, kijk hij of kijkt zij niet naar mij. Apalagi seorang pendeta seperti saya, banyak sekali ribuan, tetapi kalau ada satu orang itu, saya bisa kupas cari semua ayat-ayat hanya untuk mentung satu orang itu. Dus op het moment, dus des te meer als deze persoon een voorganger is. Als wij weten als voorgangers, wauw, er is iemand in de gemeente die mij niet mag. Oké, dan zoeken deze voorganger zoveel woord van God om echt tot die persoon te spreken. Apalagi kalau sesinya setiap hari berhari-hari ketemu sesi lagi, saya akan kupas sesi lain, akan cari ayat lain hanya untuk nembak ngebom satu orang ini. Vooral als niet één sessie, maar zoveel sessies. Maar als deze voorganger dat ziet, die ene sessie niet raakt, dan gaan ze nog dieper en dieper in de sessies, volgende sessies, alleen voor die één persoon te hammeren. Saya punya kesempatan karena saya pegang mic dan saya ada di mimbar dan saya punya otoritas. Waarom? Omdat wij hebben de microfoon in onze hand. Wij hebben autoriteit en wij hebben kansen om dat te doen. Semua orang harus tunduk kepada saya karena saya harus dihormati selayaknya saya dihormati. Iedereen moet voor ons buigen omdat ik heb recht om zoveel respect te ontvangen. Apalagi ini firman Tuhan. Vooral dit is het woord van God die ik doorgeef. Apa? Amin. Geen amen. Haman memiliki posisi yang sangat tepat untuk melakukan itu, untuk membuat Mordekai tunduk kepada dia. Haman had het juiste positie om Mordecai te laten vallen. Kemudian Haman mulai mendekati raja dan dia mulai melakukan manipulasi. Dus wat deed Haman? Haman begon een goede relatie te bouwen met de koning voor zijn strategie om Mordecai te laten vallen. Dia membawa uang yang banyak untuk dimasukkan kepada perbendaharaan Hij raja. bracht zoveel geld voor de koninkrijk. Seringkali kita melakukan manipulasi hanya untuk menembak orang itu dan kita mulai sharingkan kepada yang lain betapa sakit hatinya kita. Dus vaak doen wij ook precies hetzelfde. Wij brengen iets naar een persoon alleen om onze hart te luchten over hoe pijn ik heb. Hoeveel pijn heb ik voor de daad van die ene persoon. Betapa buruknya dan salahnya orang itu. Dus dat wij eigenlijk de kansen zullen krijgen van iemand om te vertellen hoe slecht en hoe slecht die persoon is voor mij. Betapa orang itu telah memelintir kebenaran dan hidup jauh dari kebenaran dan tidak sama sejajar dengan kebenaran kita. Dus hoe die persoon eigenlijk slecht leeft enzovoort enzovoort. Dat eigenlijk de standaard hoe die mensen leven niet zoals de standaard die ik leef. Lalu kita akan mencoba bagaimana memanipulir semua keadaan supaya orang itu bertobat, tunduk atau dikucilkan atau selama-lamanya pergi. Dan gaan we een daad eigenlijk bedenken om deze persoon te manipuleren. Om echt, maar met dwang eigenlijk te bekeren. Of juist gewoon in de hoek gezet. Kita harus belajar kemurnian hati. Wij moeten leren om onze hart rein en puur te bewaren. Itu sebabnya 2 tahun lalu saya memberikan tema untuk dipelajari bagi para murid-murid. Yaitu kemurnian hati. Dus 2 jaar terug was ik begonnen met deze thema. Puur en rein. Waak over jouw puurheid en reinheid in het hart. Saat hati kita mulai bergolak dan tidak ada kedamaian hati,
Hati-hati sebab mungkin hati kita sudah tidak murni. Op het moment dat wij voelen onrust in onze hart, juist op dat moment moeten wij waakzaam zijn en erkennen, er is iets niet goed in mijn hart. Saat kita merancang-rancangan hal yang buruk dan kita mengatakan lebih di luar Filipi 4 ayat 8. Dus als wij dingen bedenken, eigenlijk die niet goed zijn, die buiten Filippenzen 4 vers 8. Berhati-hatilah sebab ini adalah ujian-ujian yang berikutnya yang menyusup dalam hati kita. Dus wij moeten voorzichtig zijn, want dat is het begin van de volgende toets of strijd die wij zullen ontvangen. Kalau yang kita pikirkan adalah menguntungkan diri sendiri dan mencelakakan orang lain, hati-hatilah ujian ada di sana. Als wij beginnen te denken voor ons eigen winst, dat kost eigenlijk de val voor anderen. Voorzichtig, want daar is juist de toets. Dengan bahasa apapun yang bisa kita manipulasi, tetapi kalau tujuannya hanyalah menguntungkan diri sendiri, hati-hatilah. Met welke woorden ook wij gaan dat verpakken, maar het gaat om het doel waar wij naartoe gaan. Dus voorzichtig daar. Kemudian ujian berikutnya yang dialami oleh Haman adalah dari Ester 5, 12 sampai 13. Volgende toets die Haman kreeg staat in Ester 5, 12 en 13. En daar komt nog bij, zei Haman. De koningin Esther een feestmaal heeft bereid, waarvoor ze behalve de koning niemand anders dan mij heeft uitgenodigd. En ook voor morgen ben ik door haar gevraagd, samen met de koning. Maar dit betekent allemaal niets voor mij, zolang ik Mordechai, die Jood, in de koningspoort zie zitten. Haman menceritakan semua hal mengenai kekayaan dan kebaikannya dan penghargaannya. Dus Haman vertelde over zijn rijkdom, zijn goedheid, zijn eer. Boasting, sombong. Dus hij was zo trots en hoogmoed. Dia berkata, aku punya semuanya tetapi semuanya tidak berguna bagiku selama satu orang itu masih hidup. Hij zegt eigenlijk in vers 12 en 13, ik heb alles in dit leven, maar dat betekent niets zolang Mordechai leeft. Mungkin sama seperti kita. Semuanya tidak berguna kalau orang itu nggak menghormati saya. Dus misschien ervaren wij in dagelijks leven, alles heb ik, maar alles maakt mij niet blij zolang die persoon nog geen respect toont aan mij. Semua orang di seluruh dunia harus sepakat sama saya. Iedereen moet mee in zijn hier op de aarde. Itu bahaya sekali. En dat is heel gevaarlijk. Kemudian akhirnya istri dan teman-temannya mengatakan satu hal, tiang gantungan. Dus uiteindelijk de vrouw en zijn vrienden hebben één ding gezegd. De pilaar om Mordechai op te hangen. Sebagaimana orang yang seperti saya katakan yang seperti Mordechai kemarin, orang yang bertahan di dalam ujian dan tidak kompromi, walaupun waktunya sudah sangat mepet tinggal 1 hari saja dan hari kematian sudah ditentukan, Tuhan selalu akan ada di sana jikalau dia menang dalam ujian. Dus ik had gisteravond al gezegd, als wij zoals Mordechai zijn, wij weten precies, het is maar 1 avond over en dat is hem. Ik zal doodgaan. Hoe wij eigenlijk gewoon moeten geloven en vertrouwen op God. Rupanya sebaliknya juga orang yang sombong setinggi-tingginya dia ada di nomor 2 dalam kerajaan, dalam 1 hari dia juga bisa jatuh. Dus het blijkt dat precies hetzelfde is met Haman, want hij ook had alleen maar 1 avond over om zijn doel te bereiken. Maar dat God helemaal andersom heeft gemaakt. Saudara ingat sebaliknya kemarin waktu seorang ini Mordechai yang luar biasa ini dia mendapatkan sisipan penghargaan dari Tuhan. Tuhan tidak melupakan upahnya. Dus kunnen wij nog herinneren wat God heeft gedaan met Mordechai. Bepaalde cadeau heeft God eigenlijk bewaard. Niet op dezelfde tijd gegeven, maar hij bewaart tot het juiste tijd. En dat heeft God gegeven voor Mordechai. Tuhan juga tidak lupa untuk mempermalukan orang yang sombong dalam 1 hari.
God vergeet niet alleen om de loon van Mordecai te geven voor zijn goede daden, maar God vergeet ook niet om de loon voor Haman te geven voor zijn slechte daden. Tuhan tidak lupa menyimpan upah kesombongan seseorang. Dus God is niet vergeten om de loon of de straf voor iemand voor zijn slechte daden. God vergeet dat niet. Waktu raja tidak bisa tidur dan dia minta untuk dibacakan peristiwa-peristiwa dan di sana didapati bahwa Mordekai telah menolong raja tetapi tidak mendapatkan upahnya. Toen de koning niet kon slapen die nacht, hij vraagt iemand om voor hem te lezen over de gebeurtenis van het land. En daar stond dat Mordecai had iets gedaan, iets goed gedaan voor het land, maar hij kreeg geen beloning. Haman datang dan kemudian menghadap raja dan apa yang dipikirkan Haman dan raja rupanya berbeda. Haman was gekomen tot de koning, maar Haman had andere gedachten dan de gedachten die de koning op dat moment had. Rupanya Tuhan suka bikin kacau pikiran manusia. Dus blijkt, onze God houdt ervan om onze gedachten in de war te maken. Terutama manusia yang sombong. Dus vooral voor degenen die trots zijn. Yang pikirannya selalu meninggi-ninggikan dirinya. Dus de gedachten die altijd voelen dat wij hoger moeten zijn. Yang berpikir bahwa seluruh dunia adalah miliknya. Die denken dat de hele wereld van haar of van hem is. Seluruh dunia harus menghormatinya. Dus de hele wereld moet buigen voor deze persoon. Raja pun harus menghormatinya. Zelf de koning moet buigen voor deze persoon. Tetapi Tuhan balikkan sedemikian rupa dan dia dipermalukan karena dia harus mengarak Mordekai dan teriak-teriak sepanjang jalan bahwa inilah orang yang ditinggikan raja. Maar God heeft juist andersom gemaakt. Alles omgedraaid. Juist Haman moest uiteindelijk Mordecai verhogen. Langs de straat moet hij schreeuwen, dit is een geweldige persoon van het land. Tidak sampai di situ saja. Niet alleen tot daar. Tetapi ternyata tiang gantungan yang disediakannya untuk musuhnya itu dibalikannya sedemikian rupa untuk menggantung dia. Tot niet zo ver. God heeft nog dingen gedaan. De pilaar waar eigenlijk Haman heeft voorbereid om Mordecai op te hangen, heeft God helemaal omgedraaid. Haman hangt daar op de pilaar die hij zelf heeft gemaakt. Itu sebabnya saudara belajar jangan GR. Dus daarom leren wij deze morgen, word niet trots. Saya ini belajar untuk tidak GR karena selama beberapa waktu saya GR, saya pikir saya segalanya. Dus ik leer dit vanuit mijn zelf leven eigen ervaring. Waarom? Een tijdje terug had ik ook dat gevoelens dat ik snel blij word met dingen die mensen presenteren. Masih saja saya GR waktu kemarin saya ada di Afrika. Ik heb getuigenis gegeven zelf vorige week toen ik in Nigeria was bij profeet TB Joshua. Saya diundang Profet TB Joshua untuk ada sendiri berbicara dengan beliau. Wah, saya GR sekali. Dus die avond had profeet TB Joshua mij uitgenodigd om persoonlijke gesprek met mij aan te gaan. Dus met hem. Saya setelah dengan seluruh orang Indonesia yang lain, semua mereka dipulangkan. Lalu saya dikasih bisik katanya nanti Profet pengen ketemu kamu sendiri. Dus ik voelde zo bijzonder. Waarom? Die avond was ik samen met mijn groep. En dus iemand, dus de werknemer, fluistert in mijn oren. Maar de komende sessie wil Profet alleen met jou iets bespreken. Ik voelde wauw. Malam-malam setengah 2 atau hampir jam 2. Orang stafnya 2 masuk ke kamar saya dan saya dibeginikan untuk segera keluar. Dus in de nacht 1:30 of zo, rond 1:30, 2 uur. Dus de staf van profeet was op mijn kamer. Geef een teken dat profeet wil mij dan nu spreken. Lalu saya berjalan di escort, diiringin, berderap. Dus lalu kami ik liep melewati daar banyak. in de gangen met zoveel bodyguard van hem. Banyak sekali kira-kira 30 sampai 50 bodyguard. Dus saya berjalan ongeveer di antara mereka. 30 tot 50 bodyguard waren daar in de gang. Lalu akhirnya saya bertemu dengan Profet secara pribadi. Dus uiteindelijk zat ik daar alleen met hem. Lalu dari sekian banyak ada satu
satu dua statement yang saya ingat dan saya GR. En vanuit zoveel dingen die hij zei over mij, er waren 2 zinnen die maakt mij, mijn hart eigenlijk, wauw. Beliau tanya, jadi kamu senang datang ke Nigeria sini? Dus hij vroeg mij, dus je bent blij om hier te zijn in Nigeria? Oh yes sir, I've been waiting for more than 20 years to come here. En ik antwoord, tuurlijk ben ik blij. Weet u, ik wacht hier meer dan 20 jaar om hier te zijn. Jadi kapan kamu datang lagi? En hij vroeg, wanneer kom jij dan terug? Saya bingung kapan datang lagi. En dan, ik weet niet wat ik welke antwoord moet ik geven. Tapi saya GR kok saya ditanya kapan lagi datang. Dus wat ik wil vertellen eigenlijk, iets in mijn hart zei, wauw, hij vroeg mij, ja, hoe blij ik hier ben en wanneer ik terugkom. Berarti dia pingin saya datang, mengharapkan kedatangan saya lagi. Dus betekent, hij verwacht echt mijn volgende komst hier in Nigeria. Mungkin dia akan urapi saya secara khusus. Oh, misschien krijg ik een persoonlijke salving van hem. Mungkin saya akan dijadikan asisten khusus. Oh, misschien zal hij mij een persoonlijke assistent laten maken. Diberikan urapan dia yang khusus. Of misschien krijg ik zijn persoonlijke salving. Kepala saya sudah agak membesar. Mijn hoofd begon te groot te worden. Lalu besoknya tidak lama kemudian jam 4 kami harus berangkat ke airport. En dat was 2 uur, maar 4 uur moesten wij naar vliegveld gaan. Lalu di airport orang-orang mulai bertanya kepada saya. En op vliegveld begonnen de mensen daar op vliegveld aan mij te vragen. Kenapa kamu datang ke Nigeria dan bagaimana dan bagaimana. En wat is de reden voor jouw komst hier in Nigeria en hoe en wat? Terus mereka bertanya hal yang mengelikan buat saya. En dus deze mensen vroegen mij iets die kittelt in mijn hart. Kapan kamu datang lagi ke Nigeria? En ze vroegen mij precies hetzelfde vraag net als de profeet. Wanneer kom jij dan terug in Nigeria? Lalu saya melewati pos berikutnya dan ditanya hal yang sama. En ik kwam op de volgende post dan op vliegveld en de vraag werd weer aan mij gesteld. Kapan kamu datang lagi ke Wanneer Nigeria? kom jij terug in dit land? Lewat sampai 7 petugas imigrasi dan selalu pertanyaannya sama. Kapan kamu datang ke Nigeria? Dus tot 7e keer toe krijg ik dezelfde vraag. Wanneer kom jij dan terug? Rupanya itu adalah pertanyaan yang umum bagi orang Nigeria. Dus het blijkt dat was gewoon een vraag. Het was gewoon geen speciale vraag bedoeld voor mij persoonlijk. En ik had al grote hoofd gekregen. Wauw, dit is echt speciaal voor mij. Dus betekent iedereen daar is getraind om dezelfde vraag te vragen aan de mensen. Rupanya saya GR dan kepala saya Dus besar het blijkt, sendiri. wauw, hoe kan dat? Ik was zo blij en ik dacht, wauw, dit is een speciaal. Het was gewoon een standaard vraag voor iedereen. Masih saja saya kepleset GR ini. En in deze val was ik weer gevallen. Saya pikir saya somebody, tetapi semua orang juga ternyata sama. Dus ik dacht, wauw, dat ik een speciale iemand ben. Maar blijkbaar, het was een standaardvraag voor iedereen. Tuhan sudah ajarin saya banyak hal bagaimana supaya saya ini hati saya ini rendah dan saya nggak GR. Dus God leert mij zoveel dat ik niet, eigenlijk getrapt of zo, vastgezet in deze val. Maar toch heb ik ervaren vorige week, ik val weer in deze val. Rupanya kalau kita sudah melakukan banyak hal dan kita sampai di suatu level, kita pikir bahwa kita ini somebody. Dus het blijkt op het moment dat wij komen op bepaald niveau en wij hebben zoveel dingen gedaan onbewust, krijgen wij het gevoel, ik ben een persoon. Suatu hari Tuhan ajarin saya hal yang sangat baik sekali. Op een dag God leerde mij om iets speciaal, belangrijk. Nah, kadang-kadang saudara harus berjaga-jaga bahwa soal ujian itu kadang-kadang sering kali mengejutkan. Dus wij moeten ook zien dat vaak de toetsen zijn ook, hoe moet ik zeggen, mengejutkan. Maakt mensen, mengejutkannya positief apa negatief, Ibu? Dus het is surprise, het is niet gepland, het is plotseling. Dus de toetsen komen altijd plotseling. Ja.
Saudara masih ingat, saudara, tanpa lihat catatan, saya tanya dulu tadi subjeknya siapa? Dus zonder dat wij kijken naar onze notitie, wie is onze persoon vandaag? Soalnya apa? Haman, wat is de toets? Jawabannya adalah. Wat is het antwoord? Nah, kita sudah tahu ujiannya, soalnya jawabannya, bukan? Dus wij weten nou de persoon, de toets, het antwoord. Weten wij nou. Nanti soal ujiannya ini shocking. Dus straks, de toets zullen ons eigenlijk laten schrikken. Saya mendapatkan shock ringan suatu hari. Dus God gaf mij een kleine niveau van schrik op indag. Seharusnya ringan, tetapi karena datangnya dari orang sekitar saya, itu datangnya dekat sekali. Kalau misalnya bom itu jarak jauh mungkin duar di sana toh. Tetapi karena dekat jadi boom. Dus eigenlijk de toets was niet zo groot. Maar omdat de toets of de strijd komt van mij dichter bij mensen, dan dat valt eigenlijk harder op. Als de bom valt ergens ver, dan is boom. Maar als de bom valt voor jou, dan is die boom. Ya, nah saudara nanti tidak akan mengharapkan hal-hal yang sangat ringan jauh. Boom, bukan Dus begitu. wij moeten niet hopen voor de toets die klinkt boom. Orang yang sangat saya kasih, yang saya doakan, yang saya gadang-gadang, yang saya ingin naikkan setinggi-tingginya tiba-tiba ngebom saya. Dus iemand die ik altijd voorbid, elke dag. Iemand die ik altijd help, iemand die ik altijd dat. Juist deze persoon heeft mij gebombardeerd zo hard. Dia mengata-ngatain saya, dia menuding saya, dia menuduh saya dengan semua hal-hal yang negatif, semua yang saya terkaget-kaget dalam kehidupan saya. Saya tidak berpikir bahwa dia akan mengatakan dan berpikir seperti itu terhadap saya. Zoveel slechte gedachten, zoveel negatieve woorden. Zelf vinger wijzen naar mij toe. Ik heb nog nooit gedacht dat deze toets komt van deze persoon naar mij toe. Bagaimana mungkin dia memperlakukan saya seperti itu, sedangkan saya sudah banyak kasih kebaikan dan memikirkan semua hal yang baik terhadapnya. Hoe kon ze zoiets doen? Ondanks zoveel goede dingen die ik voor deze persoon heeft gedaan. Hari-hari mulai pikiran saya, kok bisa ya dia bersikap seperti itu terhadap saya. Dagelijks begon mijn gedachten naar de uitspraak van hoe kon ze zoiets doen? Kok bisa ya dia itu berkata dan nuding saya dengan mata yang seperti itu ya. Hoe kon ze vinger wijzen naar mij toe en zo'n gedachte naar mij toe geven? Orang yang jauh-jauh yang tidak saya kasih seperti dia aja menghormati dan mencintai saya dengan kerinduan yang dalam. Zelf mensen die niet zo dicht bij mij zijn, ze geven mij zoveel respect, zoveel liefde. Tapi dia ada di dekat saya mendapatkan curahan kasih saya. Setiap waktu dia bisa-bisanya memperlakukan saya seperti itu. En juist deze persoon die heel dicht bij mij is, in mijn gebed. Ik was altijd paraat voor haar situatie die inderdaad juist de schrikking komt vanuit deze persoon. Pikiran itu tidak bisa pergi dari saya dari hari ke hari sampai bulan demi bulan sampai 2 bulan. De gedachten kon maar niet weggaan vanuit mijn gedachten. Dag aan dag, week aan week, tot 2 maanden lang. Baru di akhir 2 bulan waktu saya terus menerus, saya gedor surga, saya tanya, ini kenapa soal nggak selesai-selesai? Einde van die 2 maanden tijd had ik eigenlijk helemaal gebombardeerd. Waarom kan ik deze gedachten of situatie niet loslaten? Baru Tuhan kasih jawaban yang mengejutkan kepada saya. En God gaf mij een antwoord die mij laat schrikken. Tuhan bilang, kamu pikir kamu itu siapa? God zei tegen mij, wie denk jij dat jij bent? Kamu kan cuma hamba, kenapa kamu menuntut? Je bent toch alleen maar een dienaar, waarom eis jij?
yang kamu lakukan semuanya, itu semua daripadaku, bukan karena kamu yang memilikinya. Is het niet zo, alles wat jij doet voor mij? Het is niet jij. Jadi apa yang kamu sudah lakukan kepada dia, apakah kamu pamrih, kemudian kamu menuntut supaya dia menghormati kamu? Dus eigenlijk hard gezegd, alles wat je doet voor deze persoon, dus eigenlijk jij doet niet voor mij, want nou eis je eigenlijk iets van haar. Waktu saya mulai mendapatkan jawaban dari soal ternyata ujian kesombongan itu, saya bilang Tuhan terima kasih. Toen ik het antwoord kreeg, deze antwoord kreeg van de hemel. Ik zei tegen God, dank u wel voor deze antwoord. Rupanya ada penyakit kesombongan di sini. Dus het blijkt, ik had een ziekte van trots. Saya pikir saya sudah melakukan banyak hal dan saya sampai di satu level yang mana semua orang harus menghormati saya. Ik dacht, wauw, ik was gekomen op een niveau, onbewust verwachtte ik dat heel veel mensen respect moest geven aan mij. Rupanya Tuhan mau tolong saya. Dus het blijkt, God wil mij helpen. Dan saya mulai pelajari soal ini lagi baik-baik. En ik begon opnieuw te leren over deze dingen. Saya persiapkan lagi dan saya selidiki jawaban-jawaban dari soal kesombongan ini dengan baik. Ik ging mijzelf weer verdiepen in deze toets en het antwoord voor deze situatie trots. Saya menyiapkan jawaban, menyelidiki jawaban-jawaban melalui firman Tuhan untuk soal-soal yang akan datang nanti. En ik maakte onderzoek. Ik krijg zoveel oplossing door het woord van God om mij eigenlijk klaar te maken voor de volgende toets. Lalu saya bilang, Tuhan saya siap untuk diuji lagi. En daarna ik zei tegen God, nou ben ik klaar voor de volgende toets. Kemarinnya saya gagal ujian. Oké, klopt, ik was geval. Nilai saya rapot merah. Dus ik krijg een rode cijfer op mijn rapport. Sekarang saya siap. Maar nu ben ik weer klaar. Kemudian saya beberapa waktu bulan lalu saya ketemu dengan teman lama saya. Dus vorige maanden had ik ontmoeting met mijn oude vriendin. 20 tahun saya nggak ketemu. 20 jaar had ik haar niet ontmoet. Dia seorang hamba Tuhan yang ada di Thailand. Dus zij is een dienares van God in Thailand. Kami saling berdoa, kami bersahabat jarak jauh dan kami saling merindukan. Dus wij houden contact van ver. En wij bidden voor elkaar. En wij houden ook van elkaar. Karena saya akan masuki Sabat, jadi saya pack semua jadwal-jadwal saya mundurkan sampai di tahun ini. Dus volgend jaar ga ik mijn sabbatjaar beginnen. Dus daarom al mijn agenda heb ik eigenlijk verzet naar dit jaar. Bertemu dengan sahabat lama saya, kami senang sekali. Dus de ontmoeting met mijn beste vriendin, die ik 20 jaar niet gezien. Ik was zo blij om haar te zien. Kami bicara dari pagi sampai pagi. Halleluja. Wij hebben gepraat van ochtend tot weer de volgende ochtend. Kami jalan-jalan, kami jajan, kami pergi ke pasar yang makanan-makanan, snack-snack Thailand. Wij gingen wandelen in Thailand en we hebben snack gekocht, hapjes van Thailand op de markt. Waktu kami jalan-jalan saking senengnya. Dus zo blij waren wij. Rupanya dia tonyol kepala saya sampai miring 45 derajat. Dus in één keer begon zij eigenlijk haar vinger te zetten op mijn hoofd zo. Kamu ya, sampai miring. Dus zij deed dat. Jij! Ujian yang tidak saya sangka datang seperti itu. Dus dat bedoel ik met een toets die plotseling is gekomen. Mulai di dalam hati saya, hey, kamu itu nggak tahu saya siapa ya? En blijk begon weer diezelfde gedachten. Waarom doe je zoiets? Weet je wie ik ben? Kamu nggak ngerti seluruh dunia ini tahu siapa Magdalene Kawoco? Jij begrijpt eigenlijk niet dat de hele wereld kent wie Magdalene Kawoco is. Kamu nggak ngerti orang-orang KCC seluruh dunia, nyebar seluruh dunia nggak akan berani pegang kepala saya. En niemand hier op de aarde durft om mijn hoofd zo te zetten. Bisa-bisanya kamu tonyol saya sampai miring 45 derajat. Hoe kon je zoiets doen, je vinger zetten in mijn hoofd en dan zo duwen?
Saya mulai memikirkannya. En ik begon weer te denken. Bagaimana saya harus memberi pelajaran terhadap dia. Welke les, dus ik begon eigenlijk in mijn gedachten, welke les moest ik haar geven om haar een les te leren. Supaya dia tahu siapa saya dan tidak selayaknya dia berbuat seperti itu. Zodat terhadap zij Evelyn. weet dat ze volgende keer niet doet om zoiets te doen bij mij. Hari berikutnya kami jalan-jalan lagi. Volgende dag gingen wij weer wandelen. Rupanya hari itu hujan, dia bawa payung. Dus op die dag ging regenen, dus zij had paraplu bij zich. Mulai kami sukacita lagi. En, Saya coba singkirkan itu sedikit. Dus ik probeer om die gedachten nou apart te zetten, aan de kant te zetten. En wij waren weer blij die dag. Rupanya ujian belum tuntas. Dus het blijkt, de toets was nog niet klaar. Dengan payung itu dia mau untung saya. Dus nou niet met de vinger, zij ging bijna met haar paraplu mij slaan. Saat dia lagi senang-senang dia mau pentung saya. Dus Saya door menghindar. blijheid, zij ging zwaaien met die paraplu en zij begon. Dus gelukkig was ik naar beneden gezakt. Dia bilang kalau kami sayang di sini, kami itu bisa bikin apa saja. Halleluja. Dus zij zei, in de cultuur hier in Thailand, als wij van elkaar houden, kunnen wij alles doen bij die persoon. Sebenarnya saya hampir ngomong kalau di negeri saya, kalau kami sayang, kami tidak mungkin akan berbuat seperti itu apa saja. Dus juist, ik wilde bijna iets zeggen. Juist in mijn land, Indonesië, als wij van elkaar houden, zullen wij de beste dingen natuurlijk bedenken en doen voor die persoon. Tetapi saya masih jaga hati saya. Maar ik bewaar nog steeds mijn hart. Ujian masih belum selesai. De toets was nog niet klaar. Saya pulang ke rumah, kami sukacita semuanya, saya masih singkirkan ini baik-baik. Dus ik ging naar huis, ik was geslagen om die gedachten even aan de kant te zetten. Saya pikir suatu hari tetap saya akan balas dia. Dus ik dacht op één dag, kijk maar, ik moet toch jou een les geven. Paling tidak supaya dia ngerti hati saya dan ternyata kesombongan saya. Dus minimaal, zij moet weten over de inhoud van mijn hart en mijn trots. Kemudian saya minta ampun sama Tuhan, Tuhan maafkan saya nggak lulus lagi. Daarna ging ik tot de hemel, Heer, ik was toch niet klaar voor de tweede toets. Ik was niet geslaagd. Bagaimana saya melalui ujian berikutnya ya? Hoe kan ik dan staan, Heer, voor volgende toets? Oh ternyata Magdalene Kawoco ini begitu tingginya hatinya. Dus het blijkt, Magdalene Kawoco is toch zo hoogmoed. Perlu Tuhan untuk menolong saya, untuk menundukkan saya. Ik heb God nodig om mij te laten buigen alleen voor hem. Perlu Tuhan untuk menolong saya, untuk tabok saya. We hebben God nodig om ons een schop soms te geven. Saya bilang sama Tuhan, Ik zeg tegen God, Tuhan saya mau hati-hati kalau masuk dalam ujian lagi. Heer, ik wil mijzelf klaarmaken voor de volgende toets. Ik wil meer waakzaam zijn. Tidak apa-apa Tuhan uji lagi. Is oké, Heer. Tweede keer geval. Toets mij nog meer. Lalu kami di Nigeria tidur berberapa orang, 10 orang so di kamar. Dus in Nigeria moesten wij slapen 10 persoon voor één kamer. Eén kamer voor 10 persoon. Kami tidur mepet-mepet, tidak ada tempat untuk koper kami, harus diletakkan untuk buka dan diberdirikan lagi di pojok-pojok. Kamar mandi satu. Wij hadden geen plaats voor onze koffers, dus open en weer rechts zetten. Wij sliepen net als sardine in het blik. En dan daar is maar één badkamer voor iedereen. Itu tidak apa-apa karena saya biasa dengan hal itu. Het was voor mij niet zo erg, want ik ben gewend voor deze situaties. Lalu kami berbincang-bincang, ada beberapa orang dari Suriname, Nederland khususnya, mereka ada di kamar kami. Dus wij gingen een gesprek houden met andere mensen. Ze komen van Nederland, Suriname en dat samen met ons in dezelfde kamer. Saya nggak tahu apakah di sini, ini mereka dari Nederland, apakah di sini orang-orang terbiasa begini kalau menghormati orang? Dus Ja, ja. is het hier in Nederland een gewoonte, want dat heb ik ook meegemaakt daar, dat de Nederlander gewoon zo doen met het hoofd. Oke, saya pikir oke, saya lulus itu.
Dus ik dacht, ik ben geslaagd. Gak ada orang yang bakal giniin saya lagi. Oh, zij zei, ik moet paraat staan, want ik ben nou in Nederland tot morgen. Dus ik moet paraat staan voor de toets. Dat iemand mij straks niet groet met zo in het hoofd. Nee hoor, hier zijn wij veilig. Gak ada ya. Nah, kami waktu itu sudah makin akrab di kamar. Dus een goede band hadden wij gemaakt in onze kamer. Tapi tentunya saya tidak harus perkenalkan diri saya kepada tamu-tamu orang-orang dari Nederland. Hey, my name is Magdalene Kawoco. I'm a doctor from Ashland Theological Seminary. And I'm the president of KCC. En dan Dus ik dacht, ik hoef mijzelf toch niet te voorstellen wie ik ben. Dat ik geslaagd als dokter vanuit Ashland University. En dan die director van KCC. En dat, ik hoef dat toch niet te doen. Karena kami semua kelihatan cute-cute kayak anak-anak muda. Dus waarom? Omdat iedereen zag ons als een jonger mensen. Lalu satu ibu ini di dalam ini rupanya satu hari waktu kami bincang-bincang entah kenapa gitu. Dus er was een mevrouw die zag ons ja, zo blij die en dat dingen doen. Saya lagi jalan enak-enak biasa aja. Dus ik liep gewoon zo, blij, gewoon Ujian eigenlijk. tiba, Dus zij kwam, tanpa angin, tanpa hujan. zonder regen of wind. Dia tabok pantat saya kenceng-kenceng. Puak. Zij gaf mij een klap op mijn bil, zo hard. Jadi itu rupanya penghargaan di Nederland. Echt niet. Dus ik denk, huh? Is dat nou een eer vanuit haar land? Want zij komt uit Nederland. Bukan. Nee hoor. Kan saya melihat Ibu Atta ini rambutnya sudah gondrong. Dus ik zag het haar van Pastor Atta was al lang. Selama ini saya bilang pergi kok ke salon. En ik zei altijd tegen haar, ga naar de kapper. Beberapa kali saya akan duduk dan ngomong sama kapsternya, tolong jangan pendek-pendek, tolong jangan kayak di padang gurun gitu yang Dus baik-baik. ik zei altijd, als ik met haar naar de kapper, dan ga ik zeggen tegen de kapster, knip niet te kort, knip niet zoals de woestijn, heel kort. Tetapi selalu mereka salah gitu, tidak seperti apa yang saya mau. Maar altijd de uitslag wat de kapster heeft gedaan, eigenlijk niet zoals wat ik heb in mijn hart. Bukan berarti rambutnya Ibu Atta itu harus sesuai dengan apa yang saya mau. Betekent niet kependekan dat haar sekali. kapsel moet precies zoals ik wil. Nah, hari-hari sudah saya lihat ini mau ketemu profet rambut gondrong. Dus ik dacht, wauw. En de komende tijd, de profeet zal ons roepen voor de ontmoeting. Maar Pastor Atta is nog steeds niet naar de kapster. Mau masuk Emmanuel TV rambut gondrong. En dan, wij komen dan misschien op de tv vanuit gesprek met profeet. En zij had nog steeds dezelfde kapsel. Jadi saya bilang sama staf di Nigeria, di gereja sinagog ini, tolong saya pinjam gunting. Ik zei tegen de medewerkers daar in Nigeria, kan ik misschien een schaar lenen? Buat apa? Apakah akan ada pembunuhan ini di kamar? En de staf zou denken, wat gaat die mevrouw doen? Zou ze of zo iemand vermoorden of wat? Tidak, saya hanya akan potong rambut. Niet, Bilang. ik ga alleen de haar van Pastor Atta knippen. Jadi kami buka salon dalam waktu singkat. Dus we hebben de kapperzaak geopend in korte tijd. Ibu Atta menemukan plastik untuk menutup tubuhnya. Pastor Atta heeft een plastic gevonden om haar lichaam te bedekken. Langsung kami diabadikan dan saya dalam waktu singkat mungkin cuma 10 menit saya Dus in bereskan korte tijd, rambutnya. misschien 10 minuten, heb ik haar geknipt. Coba saudara lihat hasilnya Dus seperti kijk, itu. is het mooi of niet mooi? Saya pikir saya suka sekali dengan rambutnya. En ik hou zoveel van haar haar. Waktu kami berdua dari luar itu salonnya, kami masuk ke dalam kamar, semua orang wow gitu. Dus gingen wij van die kamer, toen wij klaar waren met knippen. En wij gingen naar de andere ruimte binnenkomen. En iedereen zei, wauw. Lalu ibu yang ini tanya ini tadi, siapa En die yang vrouw die potong? gaf mij Kamu een dari klap. mana? Dari salon kan? Die vroeg mij, hoezo? Van waar komen jullie dan? Ja, vanuit de kapper toch? Ya, saya diam-diam aja karena kan saya nggak mau sombong kan, saya bisa potong rambutnya. Dus ik dacht, nee, ik blijf maar stil. Ik wil niet trots worden om te zeggen, ik heb haar geknipt. Waktu Ibu Atta bilang, dia
yang potong rambut saya. En pastor Atta wijst naar mij. Zij heeft het gedaan. Sebagai penghormatan ibu ini nabok. En nog een keer, om eer te geven misschien aan mij. Zij gaf mij weer een harde klap. Kenceng sekali sudah En heel tabokannya. Lebih dari tabokannya Profet TB Joshua. Nog harder dan de handpalm van profeet TB Joshua. Tapi saya bilang, wah ini kalau soal ujian tabokan tonyolan baik saya sudah terima. Terima Dus kasih Tuhan. eigenlijk de toets van alle klap heb ik ontvangen hier. Saya lulus. Ik ben geslaagd. Tapi kayaknya masih ada yang perlu dibereskan. Maar ik weet, er zijn nog dingen die nog opgeruimd moeten worden. Saya akan berikan kepada saudara tips bagaimana menghadapi ujian-ujian kesombongan ini. Ik ga deze morgen tips geven of punten geven om ons te helpen hoe wij de toets van hoogmoed te weerstaan. Karena ujian kesombongan untuk memperoleh kerendahan hati ini akan dihadapkan kepada kita hari-hari saat kita berada di satu level tertentu. Want de toets van hoogmoed zullen altijd komen in ons leven, dag aan dag. Nah, ujian ini seringkali lewat kata-kata. Dus deze toets komen vaak door woorden. Dalam hal saya lewat perbuatan orang-orang. Dus in mijn geval is door de daden die de mensen deden. Tetapi seringkali lewat perkataan yang diucapkan yang akan menyakiti hati kita dan menyentuh ego kita. Maar vaak meer door de woorden die mensen eigenlijk uitspreken en die raken onze hart. Saya mulai mempelajari untuk bekal tahun depan bagi semua murid-murid di seluruh dunia. Ik begin mijzelf te verdiepen in deze dingen om de discipelen wereldwijd eigenlijk voor te bereiden voor deze toets. Yaitu bagaimana kita mengantisipasi, memberikan jawaban, meniru dari firman Tuhan. En dat is de oplossing die ik krijg door het woord van God. Kita akan baca dari Markus 7 ayat 28. Wij gaan lezen Markus 7, 28. Markus 7, 28. De vrouw antwoordde, Heer, de honden onder de tafel eten toch de kruimels op, die de kinderen laten vallen. Ik lees uit Nieuwe Bijbelvertaling. Mattheüs 7, 28. Markus, sorry. Sudah? Sudah ya? Sudah dibaca. Nah, dalam bahasa Inggrisnya dikatakan, first let the children eat all they want, he told her. Ini perempuan datang kepada Yesus, tetapi Yesus menolak permintaannya dan mengatakan, for it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Tuhan Yesus mengumpamakan perempuan itu anjing. Dus eigenlijk wat wij lezen is vers 27 in Nederlands. Het is niet 28. Dus een vrouw kwam tot Jezus voor een nood. Maar Jezus weigerde eigenlijk om haar nood te antwoorden. Zelf hij zei, deze brood bestemt niet voor de honden. Het bestemt alleen voor de kinderen. Tetapi apakah saudara mendapatkan suatu jawaban yang kasar dari perempuan ini? Maar ziet u eigenlijk een bepaalde reactie, of negatieve reactie van deze vrouw naar Jezus toe? Apakah ada sungut atau sengit di hati yang gantian ingin menyerang Tuhan Yesus? Hebben wij eigenlijk gezien of gelezen bepaalde negatieve reactie van deze vrouw door de uitspraak van Jezus hier? Kita bisa menilai hati orang seringkali dari kata-katanya. Wij kunnen het hart van de mensen beoordelen op de manier van de woorden die deze persoon uitspreekt.
Tetapi kita juga sering bisa lihat saat orang itu ada dalam ujian, yaitu reaksi-reaksi cepat dia. En de tweede, hoe kunnen wij mensen herkennen, de inhoud van hun hart, is door de reactie die deze mensen geven in de problemen. Jawaban wanita ini adalah jawaban kerendahan hati. Het antwoord van deze vrouw is een nederig antwoord. Lord, she replied, even the dogs under the table, even the dogs under the table eat the children's crumbs. Het antwoord die zij gaf is 28. De vrouw antwoordde, Heer, de honden onder de tafel eten toch de kruimels op, die de kinderen laten vallen. Ayat 29 Tuhan Yesus mengatakan, karena jawabanmu. En het antwoord verder van Jezus tot die vrouw was, hij zei tegen haar, dat hebt u goed gezegd. Jadi jawaban kita, reaksi kita menentukan pertolongan Tuhan. Dus in het Engels staat door jouw antwoord. Dus dat is de zin in Engels, wat ik heb net gehoord van Pastor Magdalene. Maar dus onze antwoord naar Jezus bepaalt wat gaat gebeuren daarna. Tuhan menjamin ini perempuan sebab karena jawabannya. Dus de zekerheid kwam tot deze situatie door het antwoord die deze vrouw gaf tot Jezus. Ini adalah jawaban-jawaban bagi soal-soal yang akan datang bagi saudara. Dit is het antwoord die wij moeten doen of kiezen voor de toetsen die zullen komen. Semua jawabannya nanti beberapa, ini nanti tahun depan saya akan beberkan lebih lagi. Tapi ini ada beberapa poin jawaban-jawaban yang akan menolong kita bagaimana kita bereaksi saat menghadapi ujian-ujian seperti Ik heb ini. een paar punten voor vandaag, maar ik geloof in dus de tijd waar Pastor Amek eigenlijk haar sabbatjaar doet volgend jaar. Zij krijgen nog meer tips of punten om ons te versterken in deze toets. Jikalau saudara sudah siap dengan jawaban, saudara hanya siap menantikan ujiannya. Dus als wij de antwoorden eigenlijk hebben in onze hand, wat wij hoeven te doen is, wij verwachten de toets. Tapi saudara harus terus mempelajari jawaban ini, soal-soal ini. Karena kita harus siap kapan kita diuji. Maar stop niet met leren. Leer voordat de toets komt. Want de toets komt plotseling. Wij moeten echt klaarstaan, welke dag ook, op het moment dat die toets komt. Ada contoh jawaban soal yang kedua yang diambil dari Hakim-Hakim 11. Dus Richteren 11 is de tweede antwoord. Dus tweede punt, dan de tip. Om ons te helpen voor deze toets. Richteren 11. Ini adalah kisah seorang hakim bernama Yefta yang mana dia bernasar kepada Tuhan. Jikalau Tuhan menolong dia memenangkan peperangan, maka dia akan mempersembahkan siapapun yang keluar dari pintunya pertama kali. Dus wij weten de gebeurtenis van Jefta. Dus God had Jefta beloofd om alles te geven wat hij vroeg. Voor de strijd die Jefta eigenlijk ging doen voor God. Kita nggak tahu siapa yang keluar. Mungkin dia berpikir istrinya kah yang selama ini bikin capek hati. Ataukah pembantunya kah yang nyebelin itu yang tiap kali keluar masuk bawa sapu. Siapa? Mungkin mertuanya kah gitu. Jefta dus, wat Jefta wilde geven voor God is de eerste persoon die eruit van zijn huis kwam moet geofferd worden. En dat was de deel. Dus misschien Jefta dacht niet dat zijn dochter was er dan. Misschien hij dacht, ik hoopte dat dat mijn vrouw is misschien, want zij is zo vervelend en natuurlijk. Of iedereen behalve zijn dochter. Tetapi rupanya yang keluar adalah anak satu-satunya yang dikasihinya, yang paling dia kasih. Het blijkt onverwacht. Jefta had nooit gedacht.
dat zijn enige dochter, die hij zoveel van houdt, die hij zoveel koestert, zij was degene die als eerste persoon naar buiten kwam. 11 ayat 35 mengatakan, "Oh no, my daughter, you have brought me down and I am devastated. I have made a vow to the Lord that I cannot break." Kamulah yang akan aku harus persembahkan. Vers 35, Rechters 11. De Richteren 11, 35 is het antwoord. Of de reactie van Jefta. Meteen toen hij haar zag, scheurde hij zijn kleren en riep uit: ach, mijn kind, dat jij mij deze slag moet toebrengen. Dat juist jij het bent die mij in het ongeluk stort. Ik heb de Heer een gelofte gedaan en daar kan ik niet op terugkomen. Lalu jawabnya, "My father," she replied, "you have given your word to the Lord. Do to me just as you promised. Now that the Lord has avenged you of your enemies, the Ammonites." Wauw, dit is het antwoord van zijn dochter. U hebt de Heer een gelofte gedaan, vader, antwoordde ze. Nu hij u gewroken heeft op uw vijanden, de Ammonieten, moet u met mij doen zoals u hebt beloofd. Apakah saudara dengar nada sengit di sana dari jawaban anak ini? Proeft u een haat of teleurstelling in de stem van zijn dochter? Apa saudara dengar jawaban sakit hati dan kecewa terhadap ayahnya? Proeft u een bittere antwoord van zijn dochter naar de vader of niet? Dan sekarang saudara dengar jawaban-jawaban saudara sendiri saat saudara diuji. Dus nu willen wij horen onze eigen antwoorden op het moment dat wij getoetst zijn. Apakah jawaban itu menusuk orang tersebut atau menusuk hatimu sendiri? Zijn de antwoorden die wij gaven of geven, zijn het antwoord als een dolk tot de persoon of niet? In de Jawaban situatie. anak ini rupanya menusuk hatinya sendiri. Het antwoord van deze meisje komt net als dolk voor haarzelf. Bapak, lakukan seperti apa yang kau katakan, tetapi biar aku main-main dulu dengan teman-temanku. Setelah itu aku siap untuk dikorbankan. Papa, gewoon doen wat jij hebt beloofd aan God. Maar laat mij eerst mooie dingen doen met mijn vrienden. Daarna kom ik terug, papa. En jij moet doen bij mij zoals u hebt beloofd. Tegenover God. Ini bukan lagi soal dipanggil anjing. Dit is nog dieper dan de Samaritaanse vrouw die hond is genoemd door Jezus. Ini Net. sudah menyangkut nyawa. En dit gaat dieper, want dit gaat om een ziel. Tetapi kalau kita baru dikatain saja sudah sakit hati dan menusuk orang yang ngatain kita, bagaimana kalau kita sudah diminta nyawa kita? Maar wat wij ervaren eigenlijk vaak, zelf door de woorden alleen, worden wij zo boos en zo teleurgesteld door de woorden die anderen eigenlijk spreken. Vooral als dat onze ziel kost. Saudara berjaga-jaga terhadap ujian-ujian yang akan datang kepada saudara. Nog een keer wil ik u benaderen. Wees waakzaam voor elke toets die zou komen vanaf vandaag. Coba perhatikan apakah itu masih menyangkut ego atau sudah menyangkut nyawa. Dus toets en herken deze toetsen. Is het alleen om ons gevoelens of dieper onze ziel? Yang kemarin Mordekai sudah bagaimana ujiannya? Dus gisteren van de gebeurtenis van Mordecai. Heeft iemand al toets gehad? Compromis? Niemand nog getoetst? Kita semua akan dihadapkan kepada masa-masa yang sulit, ujian-ujian yang sukar. De komende toetsen zijn moeilijke toetsen en ze zijn onderweg naar ons toe.
Firman Tuhan mengatakan barang siapa rendah hati ia akan ditinggikan. Het woord van God zegt, wie nederig zijn zullen verhoogd worden. Tetapi barang siapa tinggi hati ia akan direndahkan. Maar wie hoog moet, juist die persoon zal vallen. Tuhan tinggal bersama dengan orang yang rendah hati. God woont met nederig harten. Waktu saya belajar mengenai kerendahan hati ini dari seseorang yang sudah pernah diangkat Tuhan ke surga. Toen ik leer over nederigheid van iemand die ooit door God in de hemel komt. Bagaimana dengan jubah kerendahan hati, jubah itu compang-camping, jelek sekali waktu dia melihat tidak layak sekali saya ada di surga dengan jubah yang sangat jelek. Dus zij vertelde mij, dus deze persoon die in de hemel is geweest, zij vertelde mij hoe zij eigenlijk de kleed van nederigheid had ontvangen in de hemel. Maar die kleed is helemaal gaatjes overal. Het is niet mooi. Tetapi rupanya para pahlawan-pahlawan iman yang sudah mendahuluinya, para jenderal-jenderal kerajaan surga, orang-orang kudus di surga, di semua koridor hall yang besar, semuanya hormat dan tunduk kepada orang ini. Maar op het moment dat zij eigenlijk liep met deze kleed, iedereen daar in de hemel, de geloofsmannen van God die al gestorven zijn, of zoveel mensen die ze zagen in de hemel, op het moment dat deze mensen haar zag met die kleed, iedereen buigt voor haar. Bahkan setan-setan pun mengenali pangkat dari jubah kerendahan hati ini. Zelf de Satan herkent de kleed die zij droeg in de hemel. Surga dan bumi tidak ada yang bisa mengalahkan jubah kerendahan hati ini. De hemel en de aarde kunnen niet tegen de kleed van nederigheid. Walaupun orang yang memakainya merasa, aduh saya nggak layak banget, aduh saya begini-begini. Tetapi ternyata seluruh bumi dan surga menghormati orang yang memakai jubah kerendahan. Dezelfde persoon voelt eigenlijk niet op haar gemak om die kleed te dragen, maar blijkt de inhoud van de hemel herkent de positie vanuit de kleed die zij droeg. Seharusnya saya tidak merasa apa-apa saat saya dipukul kepalanya, saya ditampar, saya ditabok, saya dikatain apapun. Karena dengan itu mengajar saya untuk mengenakan jubah kerendahan hati. Dus eigenlijk, ik moest niet slechte reactie geven op het moment iemand mijn hoofd duwde of iemand een klap geven, waar dan ook. Want daar juist eigenlijk de kans voor mij om de kleed van nederigheid te ontvangen op één dag. Tetapi saya merasa bahwa semua orang harus menghormati saya. Dan itu adalah jubah kesombongan. Maar ik voelde juist andersom. Ik voelde op dat moment dat niemand mag zoiets doen tegenover mij. En dat is juist op dat moment gebruik ik de kleed van trots. Kalau saya mengenali diri saya sendiri sebagai hamba. Dan orang yang mau belajar untuk rendah hati seharusnya saya menerima perlakuan apa saja dari siapa saja. Dus als ik durf om te zeggen dat ik een dienares ben van God, ik geef onderwijs naar mensen, ik moet eigenlijk ook laten zien, ik moet alles accepteren wat mensen doen bij mij. Tidak peduli saya dikatain seperti apa, tidak peduli saya diperlakukan seperti apa, saya menerima dengan sukacita. Maakt niet uit wat de mensen zeggen over mij, maakt niet uit wat de mensen doen over mij, ik moet altijd blij zijn. Kalau diperlukan jawabannya adalah jawaban kerendahan hati dan manis seperti yang tadi. Dus als toch wil ik antwoord geven naar deze situatie, dan zijn de antwoorden die wij hebben net gelezen van 2 gevallen. Van die vrouw die bij Jezus kwam en van de dochter van Jefta. Dat zijn antwoorden die eigenlijk moeten zijn in dit geval. Tidak ada kesengitan dalam hati, tidak ada pembalasan terhadap orang yang menyakiti. Er is geen wrok of bitterheid of teleurstelling naar die persoon die dingen heeft gedaan naar ons toe. Justru perlakuan yang merendahkan kita itu adalah jalan yang menolong kita untuk kita rendah hati. Juist, dus de daden van deze mensen, negatieve daden van deze mensen naar ons toe, is juist de weg die wij moeten gaan.
Sampai saya menemukan satu statement dari perenungan saya. Tot ik een zin heb gevonden vanuit mijn overpeinzing over deze thema. Humiliation is the road to humility. Perendahan diri adalah jalan menuju kerendahan hati. Onszelf vernederen is de weg naar nederigheid. Greatness always followed by humility. Kebesaran, pengangkatan selalu disertai dari kerendahan hati. Een grotere niveau of andere succesvol begin met nederigheid als basis. And humility followed by self-control. Dan kerendahan hati itu disertai dengan penguasaan diri. En nederigheid is altijd gepaard met zelfbeheersing. Saya bersyukur karena ini memerlukan latihan. Tidak langsung kita bisa jadi rendah hati. Ik dank God dat ik eigenlijk deze zin heb gevonden. Waarom betekent, om tot zover te komen, je hebt een proces nodig. Is niet in één keer gebeuren. Tetapi saudara harus mengetahui bahwa itu adalah ujian yang diperhadapkan kepada saudara. Maar wij moeten weten en beseffen, dit is een toets die God eigenlijk presenteert, ja, voor mij. Sebab jikalau saudara tidak menyadari bahwa itu adalah ujian, maka itu akan lolos dan saudara terus merasa bahwa saudara tidak layak untuk diperlakukan dan dikatain seperti itu. Als wij deze situatie niet zien als een toets of juist een kans om naar andere niveau te gaan, dan zullen wij altijd geval zijn. En jij denkt, hoe kan iemand zoiets doen bij mij? Kira-kira 3 tahun yang lalu saya datang ke sini dan saya duduk di mobil dengan Pastor Dios. 3 jaar terug, als ik niet vergis, zat ik in de auto samen met Pastor Dios. Dan saya berkata, Pastor, luar biasa sekali apa yang sudah kau lakukan. Dus ik zei tegen hem in de auto, Pastor, het is zo geweldig alles wat je hebt gedaan. Saya sangat bangga terhadapmu. Ik ben zo trots op Sebagai jou. hamba Tuhan, pencapaian-pencapaianmu luar biasa. Als een dienaar van God, je bent echt moe in de akker van God om zoveel dingen te doen. Lalu beliau berkata, stop Pastora. En hij zei tegen mij, plotseling, stop, Pastora. Saya nggak butuh dengar itu. Yang sekarang saya butuhkan adalah saya butuh dikritik. Ik heb jouw eer eigenlijk niet nodig. Wat ik nodig heb op dit moment juist jouw advies voor negatieve dingen die ik eigenlijk nog doe en die jij ziet. Saya bilang, what? Ik zei tegen hem, hoezo? Wat? Jarang sekali orang seperti dia ini. Verwacht je een kritiek van mij? Het is toch niet gewoon om zoiets te vragen? Diam-diam saya dalam hati saya berkata, saya kalau gede nanti pingin jadi seperti Pastor Dios. Stiekem in mijn hart, ik zei, Heer, als ik echt groot word, wil ik nog steeds zoals Pastor Dios zijn. Saya kalau gede nanti saya akan ngomong seperti dia. Als ik zo groot word, Heer, door u, ik wil uitspreken zoals Pastor Dios. Saya pulang bawa pelajaran penting yang luar biasa tetapi PR yang berat. Ik ging naar huis met een geweldige les, maar ook een zware huiswerk die ik moest maken. Saya pingin cepat gede dan seperti Pastor Dios. Ik wilde snel groot worden in geestelijke leven, maar blijf zoals Pastor Dios. Karena saya sudah simpan itu jawaban seperti itu, saya tunggu soal ujian saya. En ik had stiekem het antwoord bewaard in mijn hart en ik verwacht mijn toets. Waktu demi waktu saya diuji dengan kerendahan hati, ujian kerendahan hati. Tijd na tijd werd ik geconfronteerd met de toets van hoe bewaar je jouw hart rein. Saya mulai terbuka kepada orang-orang, saya bilang silakan kritik saya. Ik begon eigenlijk mijzelf vrij te maken en ik zei tegen zoveel mensen, kom mij bekritiseren. Geef mij een kritiek. Dengan bebas mereka kritik saya, hujami saya. En omdat ik zelf vroeg, iedereen was ook vrij om beginnen mij te bekritiseren. Dan saya berdarah-darah. En ik was helemaal verwond. Saya balik ke Tuhan, Tuhan saya pingin seperti Pastor Dios. En ik ging rennen naar God, helemaal met verwondingen, Heer. Ik wil zoals Pastor Dios.
saya kasih tensoplas hati saya. Heer, geef mij pleister hier in mijn hart. Supaya darahnya nggak ngucur terlalu banyak. Zodat het bloed niet verder stromen. Sembuh sedikit, saya buka perban, saya ngomong lagi, silahkan kritik saya. En ik dacht, oh, ik ben al genezen, blijkbaar dus nog niet helemaal. Ik trek de pleister open. Ik zei tegen weer de mensen, kom, geef mij kritiek. Ik ben weer verwond. Mulai ditusuk-tusuk lagi. En de mensen gingen mij steken. Tetapi saya mulai sudah terbiasa dengan tusukan itu. Maar ik was begonnen immuun te zijn voor deze. Nggak kaget lagi. Ik was niet zo groot geschrokken. Tetapi masih ada sakitnya sedikit. Maar wel een beetje. Latihan lagi. Dus ik ging weer oefenen. Latihan lagi. Ik ging weer oefenen. Sampai 1 tahun. Tot 1 jaar lang. Akhirnya saya menyukainya. Uiteindelijk, ik hou ervan. Dan saya berkata, senang sekali, silakan datang kritik. Dus uiteindelijk 1 jaar lang, na die proces, ik ben geslaagd. Ik zeg, kom maar met Dalam 1 kritiek. tahun saya sudah seperti Pastor Dios. En binnen 1 jaar heb ik de niveau bereikt zoals Pastor Dios. Saya jangan ditepukin supaya saya kepalanya nggak Dus gede. niet klappen, want ik wil niet meer die grote hoofd krijgen. Saya belum disiram kopi seperti Pastor Dios. Ik heb nog nooit gehad dat een gemeentelid een hete koffie gooien naar Pastor Dios. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Saya belum dibilang tai lu kayak Pastor Dios. Ik heb nog nooit gemaakt dat iemand in de gemeente, voor de gemeente zegt poep tegen Pastor Dios. Mereka masih halus-halus terhadap saya. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Dus de niveau van toets eigenlijk nog niet te vergelijken. Saya tetap masih pengen jadi seperti Pastor Dus Dios. daarom mijn weg is nog niet klaar. Ik wil net als hij. Bukan berarti saya pengen dilempar tai. Dus betekent niet dat ik verlang zodat iemand een poep gooit of zo naar mij toe. Dat verlang ik niet. Terserah caranya Tuhan bagaimana. Maakt niet uit welke toets heeft de Heer bedacht voor mij. Tetapi saya sudah punya contoh yang hidup Maar ik juga. heb een levende voorbeeld in mijn Saya leven. juga punya contoh-contoh di dalam Alkitab. En ik heb ook meer voorbeelden vanuit de Bijbel. Saya bersyukur bahwa ada ujian-ujian untuk menolong saya rendah En ik hati. ben God echt dankbaar om mij te helpen in deze toetsen. Karena hanya ujian kerendahan hati itulah kita menjadi serupa dengan Yesus. Alleen door de toets van nederigheid kunnen wij gelijk zoals Jezus. Kita akan membawa virtue of life di dunia ini untuk kita bawa selamanya di sorga. Dus wij zullen iets van leven, iets stralen van de hemel brengen tot de aarde en weer terug naar de hemel. Sangat mahal harganya. Het is zo kostbaar. Sangat tinggi nilainya. Het is zo hoge waarde. Tetapi kita harus melatih dari waktu ke waktu. Maar wij moeten onszelf trainen van tijd tot tijd. Doa saya bersama-sama dengan saya dalam perjalanan iman kita. Mijn gebed samen in mijn geloofsreis. Agar kita diuji lagi tahun depan. Dat terus wij menerus. zullen weer getoetst worden. Volgend jaar. Sampai kita bersinar. Tot wij stralen. Sampai kita sama seperti Yesus. Tot wij gelijk zijn zoals Jezus. Yang bungkam saat dia dituduh. Hij zei niks. Toen aan hem werd zoveel dingen beschuldigd. Yang membawa salib yang tidak layak dipikulnya. Hij nam het kruis die eigenlijk niet bestemd was voor hem. Yang menuju ke Golgota dan menanggung dosa-dosa manusia. Hij ging naar Golgotha om de schulden van de mensen te dragen. Yang berkata, Bapa ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. En hij zei, Vader vergeef hun, want ze weten niet wat ze doen. Yang menangisi kita orang berdosa. Hij ging huilen voor ons als de zondaren. Dan merangkul dunia ini. En hij ging de wereld omhelzen. Dan yang berkata seandainya mereka tahu bahwa aku ingin menaruh mereka dalam kepak sayapku. En hij dacht in zijn hoofd, wisten ze maar dat ik wil zo graag, ik verlang al deze mensen onder mijn vleugels te zetten. Kita belajar untuk hidup dalam kerendahan hati sama seperti Yesus. Wij leren om het leven te leiden in alle nederigheid, zoals Jezus. Saya sudah memberikan soal subjek-subjek
2 hari ini, besok yang terakhir akan saya berikan kepada saudara. Dus vandaag hebben jullie de tweede persoon gehad en morgen gaat Pastor Magdalene verder met de derde punt. Doa saya dengan kekuatan dan anugerah Yesus Kristus yang sudah mendahului perjuangan kita, kita semua akan siap. Dan sampai kita ke salib kita dan bertemu dengan Dia. Amen. Mijn gebed voor ons allemaal. God is begonnen met zoveel dingen in ons leven om ons te versterken. Om ons te bekrachtigen om te lopen tot het kruis. Waar wij op één dag Hem zullen zien, gezicht tot aangezicht. Tuhan Yesus memberkati. God zegen. Geef applaus voor onze God. Dank u wel.